lukte weer in ons wijk. Want Nederland, als je ons doet, nou want het en wij. Leef Marotinnekes en Marotte, zo wie hier kent zien, kijkt een hering kost tussen u kost. Dan steekt nu de buren op, beheugt er al van wie dan ziet. Is mij alvast een overzie, die vliegen noemde, opknupt de pap al onder 11 jaar lang. Ene keer in het kerkje, 44 Sint-Joep. Dan stond in ons gang zitten de kaartjes op de stoep. En in vastelavond komt weer een zakje op. Dan steekt eens aan de Staatsen de stad hier.